Lily werd geboren met een heel vreemde huid. Meer dan 50% van haar lichaam zag zwart. Het is een huidziekte, dus je hebt een esthetisch probleem. Maar ook vaak neurologische problemen bij zo'n kinderen. En een heel hoog risico op kwaadaardigheid, zowel in de huid als in het zenuwstelsel, als in de hersenen, in het ruggenmerg. Wat is dat? Wat zijn dat? Bolletjes. Bolletjes. Er bestaat geen behandeling voor. Ze kunnen daar niks aan doen. Ze hebben ook heel weinig zicht op wat dat de oorzaak daarvan is, hoe dat komt. Dus er kan eigenlijk maar weinig aan gedaan worden. De meter van Lily Karin, dat is al meer dan 20 jaar een heel goede vriendin van mij. Die wou iets doen, omdat wij ook heel alleen stonden ermee. We hadden het heel moeilijk ook. En we dachten, in eerste instantie gaan we proberen om financieel een beetje te helpen. Want ja, al die operaties, die 100.001 dokters bezoeken, die medicatie, zalfjes, enfin, alles wat daar rondkomt. Maar die ouders wilden dat eigenlijk zelf niet. Zij dachten, wij willen eigenlijk niet alleen voor ons eigen kind iets doen, maar wij willen ook voor andere mensen iets doen. En vandaar dat we eigenlijk met de VZW Flying for Lily zijn gestart. Mevrouw, wil u soms koekjes voor het goede doel kopen? Kom! We hebben heel veel dingen gedaan, maar vandaag staan we hier met een aantal mensen koekjes te verkopen. We hebben ook een jeneverkraampje gezet. Het ingezamelde geld gaan we eigenlijk gebruiken voor wetenschappelijk onderzoek en uiteraard ook voor onze patiëntenvereniging. Wij proberen die mensen heel hard te ondersteunen. Meneer, u heeft veel kindjes. Heeft u soms zin in om koekjes te kopen voor het goede doel? Dat is de beste meter die je kunt voorstellen. Die betekent superveel voor ons. Allee, dat is niet, ik kan dat niet omschrijven wat hij al allemaal gedaan heeft eigenlijk. We gaan een jasje aan, we gaan naar Karin. Ik had daar nooit bij stilgestaan bij Music for Life, maar ik vind dat een ongelooflijk initiatief. En dat daar dan ook mensen op reageren, dat is voor ons eigenlijk... Ja, sorry. Maar dat is voor ons een enorme steun. Music for Life is het gevoel van verbondenheid. Gewoon het, daar zijn voor elkaar. Dingen doen voor elkaar. Zonder meer. Music for Life. Studio Brussel.